Donderdag was een spannende dag voor de leerlingen van groep 7 op de basisschool. In het ganse land werd het theoretisch verkeersexamen afgenomen. Zo ook hier op de school in Moorvoort. Bijzonder is dat in de hele gemeente Roerdalen politieagenten in de klas het examen afnemen. En straks in mei dan gaan de kinderen op een fiets een praktijkexamen doen en ook daar is de politie bij betrokken. In de gemeente Roerdalen zijn we eigenlijk als politie nog behoorlijk actief met kinderen op de basisscholen. En we hebben het nog dat stukje met dat contact met die kinderen kunnen vasthouden door hier ieder jaar de verkeersexamens te komen afnemen. Het is een schriftelijk verkeersexamen, hè. Het is een landelijk examen wat nu afgenomen wordt. Dus eigenlijk zijn in heel Nederland nu de kinderen van groep 7 bezig met het schriftelijke verkeersexamen. Dat is de basis. In mei gaan ze het praktische verkeersexamen doen, dus dan gaan we kijken hoe ze het in de praktijk brengen op hun fiets. We hebben vandaag het schriftelijk verkeersexamen moeten doen. En eigenlijk tellen ze daar de punten voor en of ze met het echte examen wat ze op de weg moest doen. De weekagent is al geen onbekende meer voor de kinderen van groep 7. De zenuwen die ze hebben zijn toch echt vooral de spanning voor het examen. Ja, dat was agent Lo en hij dus verteld wie het examen ging. En hij zei ook dat er wel weet dat bijna iedereen gaat slaan. Of dat iedereen gaat slaan. Ze kijken er niet gek van op als de agent in de klas komt hier. Het is nu wel spannend omdat het examen is. Je ziet het ook aan ze. Ze zijn echt zenuwachtig. Het ging wel goed. Ik heb wel spanning, heel veel spanning. Maar dat is er nu alweer een beetje uit. En de punten, ja, daar ben ik best wel benieuwd heen. Want ik weet eigenlijk niet echt wat ik heb. Eenmaal die het examen niet zou halen, krijgt wel nog een herkansing. Maar veel belangrijker, de kinderen steken er sowieso veel van op. Voor als ze over 1,5 jaar naar de middelbare school gaan fietsen. De vragen in het verkeersexamen zijn te vergelijken met vragen die ze krijgen als ze het rijbewijs wel eens halen. Wem het voorrang? Mogen ze hierin? Over voorrang en rechtdoor op dezelfde weg. Mag voor of zo wat. Ook opvallend, de kinderen in Moorvoort kregen een examen over het dorp. In tegenstelling tot de kinderen die in een grote stad het examen moeten doen. Want een tram, die komt ze in Moorvoort natuurlijk al lang niet meer tegen. Goed lezen dus en het krutsje vervolgens in het juiste werkje zetten. We moeten ook nog een praktisch examen doen en dan moeten we van hier naar Vlodrop fietsen en dan weer terug. Ik vind het wel belangrijk, want anders is het misschien gevaarlijk op de weg. Dus kan ze beter wel doen. Ja, mijn zus heeft het ook al gehad. En moeten we door Vlodrop heen, moeten via Moorvoort moeten we naar Vlodrop heen. En dan moeten we eigenlijk helemaal naar Vlodrop fietsen. En dan is er iets opgebouwd en dan kunnen we daar verder gaan. En de politie in de klas, dat hebben ze natuurlijk ook niet iedere dag. Ze zijn ook extra braaf als de politie er is, of dat niet? Dat valt wel mee. Ja, ik denk het wel iets braver, ja.